Heel slik is eigenlijk een hele week zendmarathon. Dus op radio zenden en via een stream. En dat is eigenlijk al een teken van het heel rekje wat je dan ik zaterdag is. Die Jan is kunnen even bellen. Gooi even een plaatje even van Birdie. De vestiging van Zoutkamp. Nou, die zit je wel even op Jan, hè? Ik ben niet wat het zandje begonnen. En dan hebben we naar corona tussendoor gewoon, maar in principe dus een goede size hier. Wie dat iets wat je al van langere tijd doen? Ja, de P-jongens van ons inderdaad, die had ik wel eens wat zijn West zelf. En toen hadden we eigenlijk een beetje zijn van, het leek dus wel leuk om met z'n allen een keer wat te doen. En ja, daar moest een beetje een evenement erom maken en toen kwam het heel een beetje erbij. Ja, dat is eigenlijk de reden best, ja. Prima, op de bouw in Rottervallen. Even een mooi plaatje van Koos Alberts. De ruggen van de Herbie, nou ik zou zeggen de Herbie, komt er eigenlijk even om, hè? In principe ben we snijden begonnen. Toen gingen we vinyl battle, dus dat is, daar moesten we plaatjes draaien. En dan Tjelko, mijn jury, en waar de mooiste plaatjes draaid. Dus dat gingen we snijden. En in principe magnetisch hebben we niks gewonnen. Hebben we gewoon wel een zendwest. En wijze gingen we een eetwedstrijd. Dus dat was zo volle mogelijk bokworsten eten. Dus de winnaar die Zandje en worsten op ook. En eerst gingen we een pubquiz. Dus er waren 30 teams die er mee doen. En Joet hebben we de kinderen mee dan. Iedereen komt hierop aan en dat is, dat wordt al elke keer op praat. En dan staat juist met die pubquiz, dat is samen vol altijd, dus dat is gewoon super. Ja, dit hier is ook voor het eerst, hebben we eigen drankje en dat is ook voor de sponsoren, hebben we dat eigenlijk, dus exclusief. En die hadden alle sponsoren gekregen inderdaad, ja. Wat voor drankje is dat precies? Ja, het is een soort limoncello-achtig smaakje, dus je mag hem goed koud drinken en dan is het wel lekker.